Wim van Est is de eerste Nederlandse wielrenner geweest die de gele trui won in de Tour de France. Dat was op 16 juli 1951. Die trui, die gele trui, heeft hij maar één dag gedragen, want een dag later stortte hij in het ravijn op de Col d'Aubisque. En daarover schreef ik een gedicht. Wim van Est bezoekt het ravijn. Daar staat hij dan, 50 jaar later, tranen met tuiten over zijn mooie kostuum, hem door zijn dochters aangetrokken. Het was een ander dalen, geen trappers om te duwen, laffe lucht die niet wou vechten. Raar soort boterbloem zagen ze, geel tussen het groen. Toen hij uit de diepte opgetakeld was, hief hij zoekend naar een fiets zijn armen omhoog, want wilde niet nog meer tijd aan zijn broek. Nu hij hier weer aan de rand, waar hij aan denkt, willen ze weten, zij die schrijvend, filmend, fotograferend om hem heen staan. In de loop van pistolen heeft hij gekeken, gevangen gezeten, een fiets getekend op de muren. Hij is verraden, neergeslagen en gestraft. Maar dit, aan het ravijn te staan waar iemand, een renner, 50 jaar geleden, 70 meter naar beneden en dat overleefde. Gaten in zijn gele trui, een dag daarvoor gedoopt, met parfumlucht en lippen, gezegend door de borsten van de ronde mis. De eerste van een Nederlandse renner, ongelogen. Om nooit meer te wassen en te strijken. Gaten om, nee, liever niet doorheen te kijken. Om tranen in te storten, die vallen onvoorstelbaar diep. Waarom hij huilt? Meneer, papa weet het niet zo goed meer. Al heeft hij nog wel heldere momenten. Hij mist ons moeder. Het spijt ons echt. We moeten gaan. Hij kan dit niet meer aan. Ze knikken en peinzen, zoals journalisten doen. En vullen gaten in met wat ze zelf bedenken. Dat hij hier weer voelt, als toen hij helemaal van onderaf het raar geweest moet zijn omhoog te kijken naar het eigen graf. Dat hij beseft nu dat zijn val nooit meer geëindigd is. Dat hij hier aan de rand van het ravijn het vreemd is te leven en ook dood te zijn.